Nou wordt er vervierd, is dat een spannend moment? Ja, natuurlijk. Dat is heel spannend, want ja, komt er al even goed, hè? Je mag er net afvallen. Ik ben bang dat het eraf valt. Maar ik hoop dat de man hem goed vastzetten had. Want wij hadden de lapjes goed vastzetten. Hoe liep het? Wij gaan de kant uit. Zit er stevig genoeg vast? Ja. Als we het heel voorzichtig doen, dan moet het lukken. Liek het niet daar. We hebben er al het belang bij om het goed te doen, hè? Want waar gaat dit object heen, hè? Naar de Sjerkenstraat, hè? Dus het is hier in het midden van het dorp. Dat is een minuut erin, denk ik. Dus wat rustig door, dan gaat het vast goed. En wat liep het wel kwetsbaar vandaar? Ja. Nou ja, de dames zetten dan prille werkjes tussen, dus we moeten wel een beetje voorzichtig maar wezen, hè? Dus krijgen we ruzie in de tent. Dat moet net. Het idee komt eigenlijk uit Italië. Al die lapjes zijn eigenlijk ook de boom van de liefde. Dat we elkaar verbinden, zeg maar. Elk lapje, ook in deze tijd vind ik dat wel mooi. Dat we toch voor iets verbindends hebben en dat we samen tot dit, sommigen hebben we nooit gezien, lapjes ingeleverd. Dus, Heeft een idee hoeveel mensen er uiteindelijk om mooi werken, hè? ik heb eigenlijk geen idee, want dan werd ik weer door de bakker geappt. Er staan weer lapjes en het zijn echt een heleboel. En op een gegeven moment zeiden we hebben genoeg. Ja, we zijn ook nog wel over, dus daar maken ze dan weer dekens voor Bulgarije, hebben ze allemaal bedacht. Ja, dat bedoel ik dat het naar binnen valt natuurlijk. Hè? Dat is dan, Hoe zie je hem het nou correct ompakken? die karren erachteruit zijn on, dan hebben we in ieder geval een stabiel platform om van te werken, want dat ding is dan wel aardig zwier. Ik denk dat hier net zo inschoten, denk ik. Mevrouw, wat is er? Ik niet meer naar. De koning? Komt wel goed. Nee, komt niet goed. Ik zal even op Gertie. Wat is er onder de honger? Goed. Ben je tevreden hoe dit staat? Ik ben heel tevreden. Ik ben heel tevreden dat er nog staat. Ja, dat wie aan de voorkant, toen sprutsen we alleen bij het kerken, toen weer de spanning om hier te krijgen. Ja, En Nies doet het al je gebeuren. Het wie even een spannend moment. nou ja, maar het keer is een hulp de arbeid aan verricht. En als het nog mislukt, dan zou dat heel jammer wezen. Want een hulptijd zit in deze been. En dat zou heel erg jammer wezen voor degene die er aan werkt. Nou, dat begreep ik verslaan, want het is een prachtig mooi beenburg. Ja, het is exact. En maar de boom van verbinding, hè? Ja. Ja. We hadden geprobeerd mij man te doen. En ik geloof dat het aardig gelukt is. Het weer gezellig altijd om het te doen. Ik geloof dat het aardig goed gelukt is. Maar ik ben er blij mee.